er zeker wat te vertellen. Se het ontzettend mooi jaar gehad. 7 jaar bij jullie gespeeld. Ik ben een Rotterdammer geworden. Erik had het heel goed verteld. Ik had het liefst afscheid willen nemen als voetballer op een veld. Kon helaas niet. Het heeft mij ontzettend veel pijn gedaan. Maar gelukkig, kijk, als je supporter bent van deze ontzettend mooie club, dan weet je alles over pijn. Maar één ding weet ik ook zeker, het komt allemaal goed weer hier. Blijf geloven. Yo, Marco Masson!